naam is Jet en ik sta hier in een prachtig weiland. Ik woon op een flatje, dus ik heb geen achtertuin. En dan moet je de natuur maar ergens anders zoeken. Ik zie hier van alles en nog wat. Kijk je er maar even mee. Allemaal mooie bloemetjes. Maar horen jullie ook wat? Ik skate altijd elke week hier zo. En dan hoor ik altijd dat rare geluid dat jullie net hebben gehoord. En ik vraag me altijd af, zijn dat nou kikkers of padden? Want ik weet het verschil niet. En daarbij zijn een van deze dieren giftig. Nou Jet, dat gekwak is duidelijk van een groene kikker. En om heel specifiek te zijn, denk ik dat het een bastaardkikker is. En dat is eigenlijk een kruising tussen de twee andere soorten groene kikkers die we hier in Nederland hebben. En dat zijn de poelkikker en de meerkikker. En die soorten zijn eigenlijk, de drie soorten zijn heel moeilijk uit elkaar te halen op zich. Dus dan zou je ze echt gewoon moeten oppakken en naar allemaal specifieke dingen kunnen kijken. Maar op geluid zijn ze nog redelijk uit elkaar te halen. Groene kikkers en andere soorten kikkers, die scheiden inderdaad een gifstof of gifstoffen uit hun huid. Die voornamelijk zijn bedoeld om schadelijke bacteriën te doden. Maar deze stoffen kunnen ook andere werkingen hebben, waardoor ze ook wat bescherming kunnen bieden tegen het opgegeten worden door andere dieren. Als je maar geen kikkers gaat zoenen op zoek naar een prins, zul je helemaal geen last hebben van het gif. Maar voor de kikkers zelf is het eigenlijk vrij schadelijk om ze beet te pakken. Omdat we zo hun slijmlaag met bacteriënwerende gifstoffen heel erg beschadigen. Wat ik niet hoor in de sloot is de gewone pad. En die is wel een stuk giftiger dan onze kikkers. Wanneer een pad zich bedreigd voelt, kan die zelfs gif spuiten uit zijn gifklieren. Voor mensen kan dat vooral huidirritaties veroorzaken, maar verder gebeurt er niet zoveel. Andere dieren kunnen daar wel goed ziek van worden. Kikkers en padden zijn dus wel giftig in Nederland. Maar ze zijn niet zo gevaarlijk voor mensen. Als we maar geen kusjes gaan uitdelen.